belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Samira Rafaelle, je bent op werkbezoek hier op Curaçao. Een belangrijk onderdeel van het werkbezoek is dat je meer op de hoogte wil komen wat er allemaal gedaan wordt op Curaçao in de strijd tegen huiselijk geweld, geweld tegen vrouwen en kinderen. Hoe loopt het tot nu toe? Klopt. Nou, het is in ieder geval goed om hier weer terug te zijn op Curaçao. Ik ben inderdaad ook op werkbezoek. En dit keer staat het echt in het kader van vrouwenrechten en gendergelijkheid. Dat is een belangrijk onderwerp, wat ik ook in het Europees Parlement doe. En centraal staat ook tijdens de gesprekken de Istanbul-conventie. Dat is het verdrag om huiselijk geweld en geweld in het algemeen tegen vrouwen tegen te gaan. En nu is het zo dat dat wel in werking is getreden voor Nederland. Maar niet voor de rest van het Koninkrijk? Nou, dat je in ieder geval wel een verschil ziet in de wijze waarop er nageleefd wordt en in de wijze waarop de Istanbul-conventie is geïmplementeerd. In Nederland is dat duidelijk. Dat is in werking getreden in 2016. In het Caribisch deel van het Koninkrijk zien we dat men toch nog achterblijft wat dat betreft. Wel wil ik graag benoemen dat we zien dat er onder andere nationale plannen zijn gemaakt, ook hier op Curaçao, ter bestrijding van geweld. Dus dat is natuurlijk hartstikke mooi en goed. Maar die Istanbul-conventie zorgt er wel voor dat landen, en dus ook de landen in het Koninkrijk, ertoe verplicht zijn om via wetgeving, maar ook via het onderwijs en via voorlichting ervoor te zorgen dat geweld tegen vrouwen tegengegaan wordt. En toen die conventie werd aangenomen, die werd volgens mij getekend in Istanbul, vandaar die naam, werd er gezegd in het Caribische deel van het Koninkrijk hebben ze niet voldoende menskracht om dat nu te controleren of dat daadwerkelijk gedaan wordt. Was dat zo? Dat zou kunnen, maar is dat nog steeds een argument om het niet helemaal te implementeren? Ik ben ermee bekend dat het ook echt een capaciteitsvraagstuk is. Je moet ook veel middelen hebben, je moet genoeg capaciteit hebben als land om natuurlijk te zorgen dat je die Istanbul-conventie kan gaan naleven. Want op het moment dat je het hebt over beleid en wetgeving, moet daar uitvoering aan gegeven worden. Ook financiële middelen. Maar het is daarom belangrijk dat we in het Koninkrijk wel echt nu snel weer de dialoog hebben over hoe zowel het Europees deel van het Koninkrijk als het Caribisch deel van het Koninkrijk gelijk gaat lopen. Het is belangrijk dat ook het Caribisch deel van het Koninkrijk dusdanig aan de eisen voldoet dat het met de Istanbul-conventie aan de slag kan. En dat is wel de dialoog die ik graag zelf ook op gang wil brengen. Samen natuurlijk met politici hier, maar ook met politici in de Tweede Kamer, om te kijken hoe we dat proces kunnen versnellen. Want bij de IPCO, in het Parlementair Koninkrijksoverleg, is er over gesproken. Partijen hebben allemaal laten weten dat ze het belangrijk vinden, maar toch gebeurt het niet. Waar ligt dat dan aan? Ja, ik vind dat nog heel lastig precies in te schatten. Dat is ook de reden waarom ik op werkbezoek ben. Op werkbezoek ben, om me daar goed over te laten informeren. Om ook met collega-politici hier natuurlijk, wat ik altijd doe, in gesprek te gaan. Waar zit dat hem in? We constateren in ieder geval wel dat het zowel beleidsmatig als door middel van wetgeving nog steeds niet in werking is getreden. Ik weet wel dat men er hiermee bezig is en dat de Istanbul-conventie ook goed bekend is. Daar is zelfs over geschreven, ook in het Nationaal Plan, dat in 2018 is opgeleverd hier. Dus het staat wel op de radar. Maar we zien gewoon in de praktijk dat als de Istanbul-conventie in werking is getreden, een land daar heel actief mee aan de slag gaat, door middel van wetgeving ook met name, maar ook door middel van beleid, zelfs ook via het onderwijs, en zelfs ook echt op lokaal niveau, op gemeentelijk niveau in Nederland wordt daar ook mee aan de slag gegaan, dat dan de bestrijding gewoon effectiever en beter is. En helaas geldt voor het hele Koninkrijk, ook voor het Caribisch deel van het Koninkrijk, ook voor het Europees deel van het Koninkrijk, dat geweld tegen vrouwen echt een significant probleem is. En dat weten mensen en dat lezen we in de krant en toch gebeurt er dan nog te weinig eigenlijk. Ja, ik zou niet zo willen stellen dat natuurlijk de mensen die er verantwoordelijk voor zijn daar te weinig aan doen. Gelukkig in al mijn gesprekken in het hele Koninkrijk zie ik dat heel veel mensen daar veel aan willen doen. Maar het is wel een capaciteitsprobleem. Het is ook een kwestie van kennis, expertise, om te zorgen dat er bijvoorbeeld infrastructuren worden opgebouwd waardoor er meldpunten zijn. Meldpunten waar gemeld kan worden als je bijvoorbeeld geweld vermoedt. Maar wat ook heel belangrijk is het verzamelen van data. Die Istanbul-conventie zorgt er onder andere voor dat autoriteiten,
overheidsinstanties en organisaties ook structureel aan de slag moeten met dataverzameling. En door dataverzameling kun je ook beter inschatten en zien waar het probleem precies zit en welke doelgroepen precies hulp nodig hebben. En kun je daar heel gericht beleid op maken. Dus dat zijn wel zaken waar men van kan profiteren. Ja. Dank je. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.